Nou, we hebben een kennismakingsinterview met de nieuwe staatssecretaris van Koninkrijksrelaties en Digitalisering, meneer Sabon. Hij heeft hier de afgelopen dagen op Curaçao verschillende mensen ontmoet, ministers en dergelijke. En we willen met hem nu even praten over dat bezoek en natuurlijk ook over zijn nieuwe functie. Daarom op de eerste plaats, welkom. Dank u. Hoe is het gegaan, het kennismakingsbezoek? Nou, ik denk uitstekend. Ja? Ja. Wat heeft u allemaal gedaan? Nou, ik ben bij de gouverneur geweest, bij de premier geweest, ministers gesproken, bij de commissie die zich bezighoudt met koninkrijksrelaties binnen de Staten, kustwacht net geweest en nog wat andere mensen gesproken. Dus vol programma. Vol programma? Ja. U heeft ook gekeken naar de belangrijke economische ontwikkeling op het eiland, begreep ik? Ja, hebben we ook gedaan. Dat is goed dat u dat vraagt, want ik heb eigenlijk de laatste weken heb ik mezelf ingewerkt op dit dossier. Met name in eerste instantie door de ambtenaren in Nederland. Ieder uur kreeg ik een andere groep met andere onderwerpen. Die spelen hier op de eilanden. En ik heb gezien dat er eigenlijk heel veel speelt. En voor mezelf heb ik geprobeerd om dat enigszins te bundelen. Dus ik heb een aantal prioriteiten beschreven. Dat is goed bestuur, dat is solide financieel beleid. En die twee zijn eigenlijk voorwaarden om te komen tot meer zelfredzaamheid. En dan versta ik met name onder economische ontwikkeling. Economische ontwikkeling om te leiden tot meer zelfredzaamheid en een betere positie voor de eilanden zelf. Ja. En daarvoor heeft u hier het kennismakingsbezoek gehad. Hoe hebben de mensen u ontvangen? Dus elke paar jaar krijgen we een nieuwe staatssecretaris of minister. Hoe ging het contact tussen de ministers hier en u? Nou, ik denk heel goed. Ja? Iedereen was heel open. Ik heb zelf ook aangegeven, en dat helpt wel denk ik in de discussies, iedere keer aan het begin van ik ben hier om informatie op te doen. Dus geeft u maar aan waar u zich op wil richten de komende 4 jaar met betrekking tot mijn relatie. Maar ik zeg tegelijkertijd, ik ben geen bewindspersoon die zoiets heeft van ik ga wat leuke beleidsdocumenten schrijven en over 4 jaar gaan we de opvolger dat nog een keer doen. Ik wil gewoon substantieel resultaat zien. Dus alles wat ik hier doe moet ertoe leiden dat na een langere periode het ook goed beklijft. We zijn nu bijvoorbeeld bezig met de landenpakketten. Dat zijn heel veel verschillende activiteiten. Daar ben ik gisteren ook nog over geïnformeerd. Onder andere over hoe de overheid zijn processen beter kan inrichten, maar ook over digitalisering. Dat is taaie kost. Ja. En het is goed dat die projecten nu worden uitgeschreven. Maar waar het straks met name gaat is om de executiekracht. Want dat wat u nu zegt, er zijn vaak mensen geweest die beginnen helemaal weer van voor opnieuw, die gaan alles opnieuw doen. Ja. U bouwt voor op de kennis en de papieren en de afspraken die die staatssecretaris Van Huffelen heeft gemaakt en die daarvoor gedaan is? Ja, voor zover relevant. Want ja, als je ook kijkt op andere dossiers, ook in Nederland, er zijn heel veel dossiers, daar zijn wel zoveel stapel papieren van gemaakt. Je ziet dan bewindspersonen komen en die maken die stapel nog hoger. Dat ga ik dus niet doen. Bijvoorbeeld op het gebied van digitalisering in Nederland zelf, maar dat heeft ook relevantie hiervoor, ben ik bezig met een nieuwe strategie, nationale strategie voor digitalisering. En ik heb bij mijn ambtenaren aangegeven, dat worden 4 kantjes, want voor de rest ligt die informatie ligt al 25 jaar. Ik heb ook hier aangegeven van die strategie, die kunt u hier ook straks gebruiken in de zin van dat ik die informatie overdraag. Dan halen we de goede dingen eruit om stappen vooruit te zetten. U heeft zich ingelezen in de dossiers hierover. Ja. Ik wil meteen over dat digitalisering, want hier op Curaçao wordt al jarenlang gestreefd om te zorgen dat de scholen beter internet hebben. Ja. Allemaal plannen, de stapels die u aanwijst, die zijn nog hoger en nog steeds is zo'n onderwerp relatief eenvoudig, zou je zeggen, niet geregeld. Hoe kijkt u daar tegenaan als u zich in aan het lezen bent? Bent u verbaasd over hoe sommige dingen hier gaan? Nee. En ik heb zelf ook vroeger als Kamerlid, ik ben Kamerlid geweest in Nederland, het woordvoerderschap rond digitalisering bij het onderwijs gedaan. En daar begint u nu over. Die PC's die staan er wel en zo en de wereld is weer verder gegaan. Maar bijvoorbeeld als het gaat om toegankelijkheid, dat iedereen een website kan snappen, ook al ben je wat dover of blinder en zo. Die discussie duurt bij ons ook al 25 jaar. Dus dat is niet alleen maar voor hier, dat is overal? Nee, en dan spreek ze in Nederland wel aan van waarom is hier niks gebeurd. Ja. Eerst was het nemen en shamen, toen kwam er een wet. Nou, vervolgens houden overheden zich dit nog niet aan. En het heeft met name niet met onwil van mensen te maken, maar gewoon complexe bestuurlijke structuren. Complexe bestuurlijke structuren. En men werkt in silo's naast elkaar, verschillende departementen, maar ook lagere overheden. En je moet horizontaal kijken hoe beter met elkaar kan worden samengewerkt en dan kun je sneller tot het resultaat komen. En allerbelangrijkste, goed nadenken, dit doen we niet voor onszelf, dit doen we voor burgers en bedrijven.
Plus, als we dat voor burgers en bedrijven doen, dan moet de ambtenaar wel goed geëquipeerd zijn. Ja. Dus die moeten goede informatie voor zich hebben om burgers en bedrijven te kunnen bedienen. Nou, ik denk, dit is iets voor Nederland, maar dit is ook iets voor Curaçao en ook voor de andere eilanden en ook eigenlijk alle andere landen in de wereld. Waar gewoon wat steviger naar gekeken moet worden. Steviger gekeken naar moet worden. Zijn er andere zaken die u opgevallen zijn in de bestudering van de dossiers? Niet specifiek dat ik zeg van dit begrijp ik niet of hier staan rare dingen. Dat niet. Ik denk dat voor mij nogmaals het allerbelangrijkste is aan het eind van de dag dat Curaçao verder nog meer tot bloei komt. Op een stabiele manier. Dus goed bestuur, degelijke financiën en een brede economische ontwikkeling. Nou, je hebt nu bijvoorbeeld de ontwikkelingen rond waterstof, waarnaar gekeken wordt. En de windmolens die mogelijk in zee kunnen komen hier. Er is al een goede relatie met Nederland op dit dossier. Er worden veel onderzoeken gedaan. En ja, als dat gaat vliegen, dan als ik hier terugkom over 20 jaar op mijn oude dag, dan zie ik hier alleen maar mensen rondlopen die heel blij en rijk zijn. U bent positief gestemd wat ja, ik ben betreft. heel positief gestemd. Ja. Dat is heel mooi om te horen. Ja, maar nogmaals, die 2 randvoorwaarden. Zelfredzaamheid? Nee, goed bestuur, financiën, dat zijn de 2 voorwaarden om te komen tot zelfredzaamheid aan het eind van de dag. Perfect. En de landenpakketten, daar werkt u gewoon mee verder? Ja, daar gaan we mee verder. Dan gaat u op basis daarvan ook verder werken? Ja, die landenpakketten die gaan verder. Heb wel ook aangegeven dat het ook heel veel is. Dus we moeten goed kijken waar we de eerste grote successen kunnen halen. Om dan ook te kunnen laten zien aan de bevolking, ik zeg we, maar het zijn jullie in feite die dat moeten doen. Om te kunnen laten zien aan de bevolking dat er resultaten kunnen worden geboekt op die landenpakketten. Nog één laatste vraag. Ja. We hebben een staatssecretaris gehad van de PvdA, we hebben van CDA, D66, u bent van de PVV. Hoe zullen we dat merken in de relatie tussen de staatssecretaris en de eilanden? Ja, het ligt iets ingewikkelder. We hebben een extra parlementair kabinet in Nederland. Dus ik ben eigenlijk gevraagd als Zoltsebo, maar door de PVV. En ik ben gevraagd op het moment dat het hoofdlijnenakkoord er lag. Ik begrijp dat hier ook een hoofdlijnenakkoord is, maar dat is iets anders. Maar bij ons is het hoofdlijnenakkoord afspraak tussen 4 partijen die nu meedoen. En daarin staat 1 zin over de eilanden. Ja, mooie zin. Dat ze het als waardevol beschouwen. En dat is voor mij het startpunt. En dat heb ik ook proberen uit te dragen de afgelopen 2-3 dagen dat ik hier ben. Dus het is verder niet zo politiek gemotiveerd, uw staatssecretarischap, als vergeleken met anderen, zeg maar. U doet gewoon wat in het hoofdlijnenakkoord staat. Nou, het hoofdlijnenakkoord wordt nu uitgewerkt. Ja. En dat is op basis van die 3 onderdelen. En daar ga ik serieus naar kijken of we daar goede resultaten kunnen boeken. Succes. Dank u.